Het is 5 uur. Goedemiddag en welkom bij Joet. Een 32-jarige onderwijzer van de Jouwer moet een ier de cel in van bezit van bennenporno en het stiekem fotograferen van douchende jongens. Dat had de rechtbank van Ljouwert Joet bepaald. Verder maar de juiste trein heel hier lang het vak van onderwijzen het uitoefenen. De man hier een gruttal bennenfoto's op zijn computer en boven dat maakte hij stiekem foto van douchende ben op Squallen in de voetbalclub. Verdachte heeft hiermee de betrokken minderjarigen gedwongen tot het dulden van ontuchtige handelingen. Met name van deze misdragingen kan verdachte een ernstig verwijt worden gemaakt, omdat hij misbruik heeft gemaakt van het vertrouwen dat de minderjarigen en hun ouders in hem gesteld hadden. Een 48-jarige Ljouwerter die de ruten van het advocatenkantoor Anker en Anker insmieten had dat dien vanwege de zaak Vaatstra. De man waard op 12 augustus oppakt omdat hij in verskate nachten 8 ruten insmieten hier. De rechtbank had beslist dat de Ljouwerter nog 30 dagen vers zitten bleven had. Want de vertochte had zijn dat hij gewoon teruggaan zal met het vernielen van ruten bij de ankers. Nevens de man zitten de ankers in een complot en witte de advocaten correct als hij zelf waard Marianne Vaatstra in 1999 vermoorden had. Ja, hij denkt dat er een aantal daders zijn en dat heeft hij ook doorgegeven aan de politie. Dat staat ook in zijn verklaring. En het is te hopen dat de politie daar wat mee doet. De vernielerij had dus neer te krijgen, maar de vertochte pedofiel Robert M. die de ankers bijstenen. Vanwege deze zaak komen er bij het kantoor honderden bedriegings- en haatmails binnen. Libische vluchtelingen in Friesland maakt haar zwargen door haar familie in Tripoli. Anis Harib, links, en Nasraddin Abdulatif Ali wenjen in het AZC van Sint-Anne. Ze komen uit Tripoli en volgt het nijs op de voet. Hoewel de opstandelingen het grootste pad van de stad onder controle hebben, is het nog heel tijd onrustig en wordt er echt nog heel tijd sketten. Ze maakt zich zorgen over haar familie, want er is al skoften geen contact. I wait any single for my family, you know. I wait. No sleep and stress. Smoking, no eat. My family. My wife. Onderwijsgroep 4 had het aanroene hier een tekwad van goed 100 ton op rond. 4 is de koepel van 20 Iepenbierenskwalen die met name Radiel, Verwedradiel, Ljouwerterradiel in het beeld. Het tekwad kan nog onzuiveren worden uit de reserves. Op de langere termijn zullen een tal van de Lietzere skwalen sluiten matten om uit de problemen te blijven. 4 hoopt het op fusies met christelijke skwalen in de Lietzere dwarpen. De gemeente Dongeradiel is maar de eigenaars van Dok 18 in peteer om toch weer vaststellingsmogelijk te maken in het Dokkumer Theater. Het gemeentebestuur en de beide orenbelutsen partijen binnen zo'n juiste weer in onderhandeling. Ja, daar zei de gemeente het huurcontract op, omdat het theater hem net onder afspraken houden zou. Door de wierte en sombere simmer maakt je meesken jede gebruik van luchttherapie. Dat helpt in jest- en winterdepressies. Bij GGZ Friesland had het een stuk drukker met het behandeling van cliënten. Dat had voor een pad te krijgen met de economische crisis. Maar het minnewaar is echt net goed voor uw geestelijke zoenes. Dat vinden wij natuurlijk ook in onze praktijk hier terug. Daarvoor krijgen deze mensen ook echt lichttherapie. Ze gaan achter de lamp elke ochtend gedurende 2 weken. De GGZ had het door het algemeen een stuk drukker kregen. De vraag naar help is mij 10% daarnaam. En dan zullen we nog even naar die waarsverwachting. Jongen, vannacht kunnen nog een ruin of tongen bij voorkomen. De temperatuur loopt om de 16 graden hinnen. De eerste ontzuid, de eerste wien is zwak tot matig en er kan ook mist ontstaan. En morgen maar ik zwieren buien met hagel, tonger en wienstierten. Er stekt een hudde wien op en het wordt 24 rond 24 graden. En ons af hier het nijs in het kwad. Dadelijk om 6 uur in de meer nijs. Graag dan. Op onze verste noffelijke jong verder.